Afgelopen weekend vierde korfbalclub Oranje-Wit het gouden jubileum en voetbalvereniging SV Leune het 60-jarig bestaan. Het volle feestweekend begon vrijdag met een jeugdkamp en op zaterdag was er een spannende korfbalcompetitie. Nu op dit moment is de strafworpenbokaal bezig van de jongste jeugdteams. Die strijden om een mooie beker. Degene die de meeste strafworpen erin gooit. En dat is morgen ook voor de mannen, begreep ik zojuist? Ja. Nou ja, het is nu zeg maar als afsluiting van het seizoen dat de jeugd ook nog een soort wedstrijd speelt wie de beste penalties neemt. Ze hebben tijdens de trainingen al een soort voorrondes gedaan. En morgen zijn daar de finales van. In de pauze van het stratentoernooi waar ook alle sporten en alle mensen uit Leune, Veulen, Heide bij elkaar komen om te sporten. Is er dan nog die finale van de penaltybokaal van SV Leune. Vanavond hebben we een groot jubileumfeest. We hebben eerst een kort officieel moment tussen 7 en 8 waarbij we een aantal mensen nog in het zonnetje zetten en bedanken. En dat doen dan Gijs en ik samen. Daarna is het groot feest. Een groot feest met een... we hebben nog even gedacht, moeten we een verrassingsact doen, maar we hebben hem toch maar gewoon bekendgemaakt met Chontana. Op enig moment. Op Sportpark Het Klaverblad delen meerdere sportclubs de faciliteiten met elkaar. Nou, het is combinatie tennis, korfbal en voetbal. Dat zijn de sporten die hier gedaan worden. En die zijn eigenlijk hier bij elkaar gekomen en ook steeds meer samen aan de slag om allerlei dingen te doen. Omdat je toch ziet dat je er vooral bent om mensen mee te laten doen, te laten sporten. Ja, dat kan gewoon het beste door de handen ineen te slaan. Ja, ook qua vrijwilligers is het gewoon echt wel zoeken. Kijk, anders hebben we altijd het stratentoernooi, dat is 1 dag. En dan de jeugdavond, waar toch allemaal de jeugd aan meedoet. En nu hebben we nog een extra avond, dus dat is weer een extra zoektocht om alle vrijwilligers bij elkaar te krijgen. En gelukkig, vanmorgen hebben we het laatste mensen toe kunnen voegen aan het scherm. Dus nu is het helemaal vol en helemaal rond gekomen. Wij merken wel dat het steeds moeilijker wordt om de teams vol te krijgen. En dat merk je ook dat er steeds minder vrijwilligers zijn. Dus wij merken dat hier net zo goed als op andere plekken dat het moeilijk wordt. En dat we af en toe ook dit jaar hebben we met Merselo een samenwerking gedaan voor de jeugdteams. En daar zijn we allebei bij geholpen. Dus wij moeten zoeken ook. Maar tot nu toe lukt het wel nog steeds. Ja. Ik hoorde dat het goed gaat met Oranje-Wit. Hoe kun je dat verklaren? Ja, ik denk een stukje dat iedereen toch wel zijn steentje bijdraagt. Dat er een goede organisatie staat waar iedereen weet wat hij moet doen. Toch wel een redelijke topsportmentaliteit. Daarnaast ook in want je hebt natuurlijk de topklasse behaald met het eerste team. Ook het breedtekorfbal is daar heel belangrijk bij. Dus er is ook ruimte voor het stukje gezelligheid. Dus als jij niet alles eruit wilt halen, maar gewoon gezellig wilt korfballen, is er ook ruimte voor. Dus eigenlijk is er voor iedereen plek. En dat werkt. Ja. Vandaag tot nu toe tevreden al, Lucien? Ja, weet je, alles loopt goed. Ik ben gistermiddag even hier geweest en ook vanmorgen. Je ziet gewoon alles komt bij dat programma, dat blijft op gang en iedereen is blij en lachende gezichten en daar doe je het voor. En lachende gezichten waren er zeker bij Zoe en Mila. Zij gingen namelijk met een aantal bekers naar huis. Sta je daar, maar welke prijs heb jij dan gewonnen, Mila? De eerste prijs van Oranje-Wit van de F'jes. Zo, Zoe, wat heb jij gewonnen? Welke prijs heb jij gewonnen? In de prijs? Eerste prijs. Dat is dan de eerste, maar wat staat daar op de grond? Laat eens even zien. Wow, wat is dat? Een beker. En waarom heb jij die dan gewonnen? Omdat ik gewonnen heb. En van wat dan? Van de hele dag of het hele weekend of alleen maar 1 wedstrijd? Gewoon van de strafworpbokaal. Wat is dat? Dan moet je proberen in de korf te scoren. Maar nu hebben jullie hier gewonnen. Dat is ook fijn, hè? Ja.